Goedemorgen. Onze eerste voorrijdag van 2023. We starten met 54 hengsten. Er zijn 6 hengsten die stromen door naar volgend jaar. Oh, nou heb ik helemaal geluid, zie ik wel. Goedemorgen. Eerste voorrijdag van 2023. We starten met 54 hengsten, dus het wordt een hele lange dag. Het wordt weer warm. Ik hoop dat we het een beetje koel kunnen houden binnenin, maar buiten is het weer warm, voor de dieren ook. We gaan er met frisse moed tegenaan. En ik ga die paarden samen jureren met Ellen en met Corrie en met Hergen en met Goetien. En mijn naam Piet. Dus we gaan er een leuke dag van maken. We kijken er naar uit. We zijn heel benieuwd hoe de hengsten zich hebben ontwikkeld. En we gaan er een leuke dag van maken. Good morning, ladies and gentlemen. You heard Piet Bergsma, President of the Stallion Selection Committee. We will present you today 54 stallions for the first of the presentation today in Nunspeet. They will be presented under the saddles. For the stallions, it is the next step in a long and tough way to become a KFPS studbook stallion. They succeeded for the first and second viewing, so this means we will see all star stallions today. In the 3 presentation days, they will show their talents under the saddle, and then hopefully they go to the next phase to get an invitation to the central examination. We hope you enjoy the presentations today. We will see 54 stallions. They will be presented in groups by 2. And on friso.com you can find the start list and all the information about the young horses. The numbers are a bit mixed because some riders have more stallions to present. And during the day we will have 3 breaks because some of the stallions also need to do a presentation by hand. We will let you know when the breaks are there. So, we hope you enjoy the presentations day. In de baan zien we nummer 41, Casper H. van Twillens, gereden door Jacob van der Heijden. En nummer 39, Janto van Ilo, gereden door Jelmer Ketelaar. Jacob van der Heijden is te herkennen aan zijn lichtgroene armband en Jelmer Ketelaar aan zijn oranje armband. Als jij klaar bent. Ik moet zich wel even voorstellen. Omdat ik dat niet hoorde, dan weet ik niet waar zij is. Oké, dan gaan we nu even snel even voorstellen. Gaat dat niet via de microfoon? Nummer 39 is Janto van Ilo. Het is een 4-jarige hengst. Zijn vader is Tierde 501. Hij is een zoon van Wietske van de Olde met de Moorten, een stermerrie van Deutschen 420. Fokker is Berend Mennega te Ilo en de eigenaar is de familie Agen-Okkema te Siggerswoude. Gaan we naar nummer 41, Casper H. van Twillens. Ook een 4-jarige hengst van Gjalt 426. Moeder is Hester van Twillens, een stersportmerrie van Sape 381.
Fokker is de heer Boersma en Biljart te Stegeren en de eigenaar Stalsjardon te Jorbert. Samen met de heer Boersma en Biljart te Stegeren. Hij heeft een verwantschapspercentage van 15,8%, komt uit stam 102 en heeft een stokmaat van 1,64 meter. Goedemorgen, dames en heren. We gaan beginnen met het voorrijden. Als jullie willen, Jelmer en Jacob, beginnen we linksom in draf op de linkerhand. Dit is de eerste voorrijdag. We proberen ze zoveel mogelijk op eigen been te laten lopen in een lichte hoofd-halsverbinding. Gaan we straks hand veranderen. Een keer terug naar de stap en dan gaan we weer aandraven. Ja, Jacob mag weer aandraven, maar we proberen hem iets meer op lengte te houden in de draf. We doen nog even draven, Jelmer. Even wachten, even draven nog. Doe alles tegelijk. Probeer het niet te veel voor ons. Je mag wel voor jezelf rijden, maar als we het allemaal een beetje op elkaar afstemmen, houden we het langer vol. Even draven. Zo, Rijntje of... Oh ja, oké. Dan moet misschien de luidspreker wel in de hal komen, naar binnen. Zo, Rijntje volte daar, Jacob. Goed zo. Probeer hem iets op lengte te houden. Dan gaan we ze daar ook aanspringen in de rechte galop. Gaat zo beter? Kunnen jullie nou meer verstaan in de... Is het nou beter te verstaan? Oké, dankjewel. Rij hier een keer vol door, Jacob, alsjeblieft.
Jelmer een keer grote volte. Maken we een overgang naar de draf, daar naar de stap. In de stap gaan we hand veranderen. Zo, proberen we iets op de lengte te krijgen, Jacob, dat je een beetje hand volgt. Zo, ja, iets meer rust in de stap krijgt. Gaan we weer aandraven. Gaan we aangalopperen op de linkerhand. Zo ja, een keer een stukje naar voren en weer terug. Overgang naar de draf. Gaan we in de draf, grote volte, daarbij hals trekken. Even blijven draven, Jelmer, als het kan. Op de volte, hals trekken. Doe even meedraven, Jelmer, als het kan. Een klein stukje linksom, dan gaan we hand veranderen, rechtsom. De grote volte rechtsom, hals trekken in draf. Wil die nog een stukje draven, Jelmer? Ja. Grote volte rechts, hals trekken, daarna stappen. Dankjewel, Jelmer, doe maar stappen. Genoeg gezien, dankjewel.
Bedankt Jacob en Jelme voor de presentatie. Gaan we door met groep 2. Dat is nummer hengst 8, Marijn van der Hofstad, gereden door Marit Reusien, te herkennen aan de oranje armband. En nummer 18, Mees CH, gereden door Carla Gaal, te herkennen aan de groene armband. Nummer 18 is Mees CH, geboren in 2020. Vader is Marcus 491. Hij is een zoon van Litske van der Gonda, een stermerrie van Norbert 444. Fokker is H. van der Waal Hoge uit Zwaluwe en hij is ook eigenaar samen met Hestegaren, Beek en Donk. Hij heeft een verwantschappercentage van 18,6%, komt uit stam 13 en een stokmaat van 1,59 meter. Nummer 8, Marijn van der Hofstad, gereden door Marit Reusien. 3-jarige hengst van Johannes 484 uit een kroonsportmerrie van Doutsen van der Hofstad. Zij is een dochter van Beert 411. Fokker en eigenaar, de heer F. Algruit Oudega. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,5%, komt uit stam 131 en heeft een stokmaat van 1,65 meter. Veel succes. Dames, goedemorgen. We gaan linksom beginnen op de linkerhand in draf. Kijk, we hebben ook iemand die ons even de mest opruimt. Dankjewel, Edwin. Kunnen jullie verstaan? Here we see number 8, Marijn van der Hofstad, ridden by Marit Reusien. And you can recognize her on the orange band on the... he's a stallion from 2020, 3 years old. Sire is Johannes 484. He's a son of Doutsen van der Hofstad, a crown sport mare from Beert 411. Owner and breeder are F. Algra from Oudega. He comes from dam line 131. The height at the withers is 1,65 meter and he has a kindship of 18,5%. Mees CH is ridden by Carla Gaal. He's a son of Marcus 491. He's 3 years old. His mother is Litske van der Gonda, a star mare from Norbert 444. His breeder and owner are the heer
H. van der Waal, Hoge uit Zwaluwe. And also his owner is Hestegaarden, Beek and Donk. He has a kindship of 18.6%, comes from line 13, and the height at the withers is 1.59 meter. Mogen jullie zo aangalopperen op de rechterhand? Nog een rustige volte voor gebruiken, goed zo. Marit wil even stappen. Kun jij nog even een keer aangalopperen? Ja, zo, ja, probeer wat lengte in de stap te krijgen, dat hij een beetje je hand wil meenemen. Dankjewel, mag je ook even gaan stappen? Gaan we in de stap hand veranderen? Zo, braaf. Probeer hem iets op lengte te krijgen. Gaan we weer aandraven. Aandraven, dan mogen we ook zo weer aangalopperen op de linkerhand. Lange zijde, een stukje schakelen naar voren. Gaan we weer draven. Pakken we grote volte, daarbij hals trekken. Zo ja, pak maar een volte, Marit.
Gaan we hand veranderen. Doen we vol de rechterhand. Hals trekken. Mogen jullie gaan stappen? Hebben we genoeg gezien? Dankjewel. Gaan we verder met groep 3. Nummer 5 is Onyx van S, gereden door Lieke Lux, te herkennen aan de oranje armband. Onyx is een hengst van Menne 496, geboren in 2020. Is een zoon van Stermerrie Safira van Steendans. En zij is een dochter van Standard 447. De fokker is de heer van S uit Sliedrecht en eigenaar Ralf Reinhard Brusso. CH van S uit Sliedrecht en Albert Lux uit Diever. Verwantschapspercentage is 18,1%. Hij komt uit stam 104 en heeft een stokmaat van 1,64 meter. Gaan we verder met nummer 10, Nicolaas van de Zondewiek. Hij wordt gereden door Henriette Kleefman, is te herkennen aan de groene armband. Nicolaas is een 3-jarige hengst van Tjalle 454, is een zoon van Sinne van de Zondewiek en Stermerrie van Jasper 366. Fokker is mevrouw van der Werf Alkema uit Hoornse Zwaag en de eigenaar is de heer Fokkens te Siddeburen. En mevrouw H. Kleefman te Siddeburen. Verwantschapspercentage van 18,4%, komt uit stam 221 en heeft een stokmaat van 1,66 meter. Veel succes! De linkerhand in draf. Number 5, Onyx van S. He is born in 2020. He is a son of Menne 496. Mother is Safira van Steendans, a star mare from Standard 447.
His breeder is CH van S from Sliedrecht. And his owners are Ralf Reinhard Brussau, CH van S uit Sliedrecht, and Albert Lux from Diever. He has a kindship of 18.1%, comes from dam line 104, and his height at the withers is 1.64 meters. Number 10 is Nicolaas van de Sanderwiek. He is born in 2020. His father is Tjalle 454. He is a son of starmare Sinne van de Sanderwiek. And Sinne is a daughter of Jasper 366. His owner is Van der Werf Alkema from Hoornse Zwaag. She is his breeder, and his owners are Fokkens from Siddeburen and Kleefman from Siddeburen. He has a kindship of 18.4%, comes from dam line 221, and his height at the withers is 1.66 meters. Mogen jullie zo aangalopperen op de rechterhand? Zo ja, maak gebruik van de volte. Goed zo. Lange zijde een klein stukje naar voren en weer wat opvangen. Doe de overgang naar de draf, daarna stappen. Overgang naar de stap. Gewoon in de stap gaan we hand veranderen. Probeer hem ietsje mee te geven dat er iets meer op lengte komt. Nog jullie weer aandraven. Dan gaan we zo aangalopperen op de linkerhand.
Willen weer gaan draven. Pakken we grote volte, daarbij halstrekken. Iets rustiger draven, Lieke. Iets rustiger. Zo, en probeer ook zo mooi uit te schuiven. Doe mijn hand veranderen. Doe mijn halstrek op de rechterhand. Mogen jullie gaan stappen? We hebben genoeg gezien, dankjewel. Gaan we door met groep nummer 4. Dat zijn nummer 6, Minse van der Poel, gereden door Jacob van der Heijden, te herkennen aan de oranje armband. En nummer 9, Orion af Sortemozegaard, gereden door Jelmer Ketelaar, te herkennen aan de groene armband. Nummer 6, Minse van der Poel, is geboren in 2020, is een zoon van Marcus 491 uit een ster sportmerrie van Wopke 403. Moeder is Vrouwtje van der Poel. Fokker is mevrouw Heide uit Koudem en eigenaar is Stal Chardon te Jorwert. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,6%, komt uit stam 12 en heeft een stokmaat van 1,64 meter.
9 is Orion af Sorte Mozegaard. Ook een 3-jarige hengst van Ulbran 502. Moeder is Vicky van de Shamrock, een stermerrie van Hessel 480. Fokker is Stoeterie Sorte Mozegaard uit Gutjerg. En de familie Age Okkema te Siggerswoude is de eigenaar. Verwantschapspercentage is 17,8%. Hij komt uit stam 13 en heeft een stokmaat van 1,65 meter. Veel succes! Mogen jullie uw hand veranderen, gaan we beginnen op de linkerhand in de draf. Number 6 is Minster van der Poel. He is ridden by Jacob van der Heijden. You can recognize him on the orange band. He is a 3-year-old son from Marcus 491. His mother is Vrouwtje van der Poel, a star sport mare from Wopke 403. His breeder is Mrs. Haida from Koudem and his owner is Stal Chardon from Jorwert. His kindship is 17.6%, comes from dam line 12, and his height at the withers is 1,64 meter. Number 9 is Orion of Sorte Mozegaard, ridden by Jelmer Ketelaar with a green band on his arm. He is a 3-year-old son of Tjalle 454 from a star mare Sinne van de Sanderwiek. She is a daughter from Jasper 366. His breeder is Mrs. van der Werf Alkema from Hoornse Zwaag and his owners are Sir Fokkens from Siddeburen and Mrs. Kleefman from Siddeburen. He has a kindship of 18.4%, comes from dam line 221 and his height at the withers is 1,66 meter. The second stallion is number 9. I just told the information about number 10, but number 9 is Orion of Sorte Mozegaard. He's a son of Ulbran 502 from mare Vicky van de Shamrock, a star mare from Hessel 480. His fokker is, of a breeder is Stuttery Sorte Mozegaard and his owner is Age Okkema from Siggerswoude. He has a kindship of 17.8%, comes from dam line 13 and the height at the withers is 1,65 meter. Mogen jullie zo weer oppakken, gewoon aandraven. Daarna aangalopperen.
we weer gaan draven. Daarna stappen en stap hand veranderen. Zo, probeer me iets lengte te maken in de stap. Mogen jullie oppakken en aandraven. Daarna nog een aangalopeer op de linkerhand. Weer een overgang naar de draf. In de draf grote volte, daarbij hals trekken. Oh ja, probeer hem ietsje langer te maken nog, Jelmer. Doe hand veranderen. Hals trek op de rechterkant. Iets rustiger draven, Jelmer. Jacob ook wel stappen. Jij mag dan nog wel voor het mooie iets zo meer de hand volgen. Oké, dankjewel. Gaan we verder met groep nummer 5.
Dat is nummer 35, Maarten S., gereden door Sabine van der Loenhorst. Te herkennen aan de oranje armband. Hij is een 3-jarige hengst van Tiede 501. Een zoon van Hanna Ditske van het Wegje. Een stermerrie van Michiel 442. Zijn fokker is de familie Swinkels te Geldermalsen. En eigenaar is de heer Volmer uit Lunteren. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,5%, komt uit stam 43 en heeft een stokmaat van 1,66 meter. Nummer 46 is Jelke H., gereden door Lotte Nefkens, te herkennen aan de groene armband. Het is een 4-jarige hengst van Tjebbe 500. Zijn moeder is Irma H., een stermerrie van Deutschen 420. Fokker is H.N. Hettinga uit Blesdijken en de eigenaar is de heer Heuker en stoeterij Horsie uit Harlingen. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,3%, komt uit stam 103 en zijn stokmaat is 1,63 meter. Veel succes! Dan gaan we aandragen op de linkerhand. Number 35 is Martin S., a 3-year-old stallion from Tiede 501. His mother is Hanna Ditske van het Wegje, a star mare from Michiel 442. His owner is the family Swilkens from Geldermalsen. That's his breeder, and his owner is Sir Volmer from Lunteren. He has a kindship of 18.5%. Comes from dam line 43 and his height at withers is 1,66 meter. Als je het gevoel hebt dat het bediebaar is, dan mag je wel iets meer lengte proberen te krijgen. Number 46 is Jelke H. He is ridden by Lotte Nefkens. He is a 4-year-old son from Tjebbe 500. His mother is Irma H., a star mare from Deutschen 420. His breeder is Hettinga from Blesdijken and his owner is Sir Heuker and stuttery Horsie from Harlingen. He has a kindship of 70.3%. He comes from dam line 103 and his height at the withers is 1,63 meter. Hand veranderen, ja, alsjeblieft.
Goed zo. Probeer hem elke keer maar ietsje zo je hand mee te geven dat hij iets ontspant. Daar ja, zo. Goed zo. Mag je zo aangalopperen op de rechterhand. Lange zijde een paar keer verruimen. Iets naar voren, zo ja. Dan we terug naar de draf. Daarna stappen. Een stap, hand veranderen. Zo, probeer de stap iets op lengte te krijgen. Zo ja. Zo ja, geef maar mee. Geef maar mee. Zo ja. Doen we oppakken en aandraven. Dan we aangalopperen op de linkerhand. Lange zijde, eens een keer verruimen. Zo ja, kom maar. Overgang naar de draf. In de draf, grote volte, daarbij hals trekken. Ja, goed zo. Makkelijk zijn, makkelijk zijn. Hand veranderen. In de draf, hals trekken op de rechterhand. Mogen jullie gaan stappen? Genoeg gezien, dankjewel. Zo ja, probeer me mee te geven. Probeer me mee te geven, zo ja. Dat mag geen draf ook nog wel. Hè? Als je het vertrouwt, zeg maar dat je hem elke keer probeert een beetje uit te schuiven. Nee, nou is het klaar.
Gaan we door met groep nummer 6. Daarin start nummer 1, Mattie P. van Dulven, gereden door Marijke Boelen met de oranje armband. Mattie P. van Dulven is een 3-jarige hengst van Pier 448. Zijn moeder is Imkje van Panhuis. Een model preferente prestatie Mary van Jasper 366. Zijn fokker is mevrouw van Tilborg uit Wijk en Aalburg. En de eigenaar is Stoeterij Galopper uit Berkel en Roderijs. Zijn verwantschap is 17,9%. Hij komt uit stam 10 en heeft een stokmaat van 1,66 meter. Vanwege de fokker van deze hengst zal voorzitter Piet Bergsma hier een stap terug doen. Gaan we verder met nummer 25, Marcel van der Ridderdijk, gereden door Marit Reusien met een groene armband. Hij is een 3-jarige hengst van Tjebbe 500, komt uit Minke van Tjerkgaast en Stermerrie van Wietse 462. Fokker en eigenaar is mevrouw A. Duiven-Lettinga uit Hartwerd. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18%, komt uit stam 143 en zijn stokmaat is 1,65 meter. Veel succes. Oké, dames, gaan we op de linkerhand aandraven. Number 1 is Mattie P. van Dulven. He is ridden by Marijke Boelen with the orange band. He is a 3-year-old son from Pier 448. His mother is Imkje van Panhuis. A model preferente prestatie mare from Jasper 366. His fokker is Mrs. Tilborg from Wijk en Aalburg. And his owner is Soeterij Galopper from Berkel and Roderijs. He has a kinship of 17.9%, comes from dam line 10, and his height at the withers is 1,66 meter. And Piet Bergsma takes a step back. This is because his partner is bred this stallion. Number 25 is Marcel van der Ridderdijk. He is ridden by Marit Reusien with a green band. He is a 3-year-old son of Tjebbe 500. His mother is Minke van Tjerkgaast, a star mare from Wietse 462. His breeder and owner is Mrs. Duiven-Lettinga from Hartwerd. He has a kinship of 18%. He comes from dam line 143 and his height at the withers is 1,65 meter. Lange zijde eens een keer verruimen. Gaan we aangalopperen op de rechterhand. Lange zijde eens een keer verruimen.
Overgang naar de draf. Daarna stappen. In stap hand veranderen. Nog weer aandraven. Gaan we aangalopperen op de linkerhand. Lange sideskill verruimen. Kom maar. Goed zo. Overgang naar de draf. In de draf grote volte, daarbij hals trekken. Mooi, mag hand veranderen. Hals trek op de rechterhand. En de overgang naar de stap. Hebben we genoeg gezien, dankjewel.
Gaan we verder met groep nummer 7. Daarin komt aan de start nummer 31, Macho Utegrachten. Hij wordt gereden door Jelmer Ketelaar, te herkennen aan de oranje armband. Macho Utegrachten is een 3-jarige hengst van Mathies 504. Hij komt uit Jara Utegrachten, een stermerrie van Alwin 469. Zijn fokker is de heer Schothorst uit Soest en eigenaar is de heer Kleinstra uit Groningen. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,9%. Hij komt uit stam 2 en heeft een stokmaat van 1,67 meter. Nummer 50 is King van het Zuidereind. Hij wordt gereden door Jacob van der Heijden, te herkennen aan de groene armband. King van het Zuidereind is een 4-jarige hengst van Omer 493. Komt uit Jitske Uterijden, een stermerrie van Olrik 383. Zijn fokker en eigenaar is de heer Vermeer uit Baren. Zijn verwantschapspercentage is 16,3%. Hij komt uit stam 2 en heeft een stokmaat van 1,63 meter. Veel succes! Gaan we op de linkerhand beginnen in draf. With the orange band. He's a 3-year-old son of Mathies 504. He comes from Jara Utegrachten, a star mare from Alwin 469. His breeder is Sir Schothorst from Soest and his owner is Sir Kleinstra from Groningen. He has a kinship of 18.9%. He comes from Damline 2 and his height at the withers is 1,67 meter. Number 50 is King van het Zuidereind. He is ridden by Jacob van der Heijden with a green band. He is a 4-year-old son of Omer 493. He comes from Jitske Uterijden, a star mare from Ulrik 383. His breeder and owner is Sir Vermeer from Baan. He has a kinship of 16.3%. He comes from Damline 2. And his height at the withers is 1,63 meter. Galopperen op de rechterhand.
Overgang naar de draf. Overgang naar de stap. In de staphand veranderen. Gaan we weer aandraven. We aangalopperen op de linkerhand. Lange zijdes wat verruimen. Overgang naar de draf. In de draf grote volte, daarbij hals strekken. Iets rustiger, Jelmer, goed zo. Braaf. Gaan we hand veranderen. Hals trekken op de rechterhand. Jacob mag ook stappen. Dankjewel, genoeg gezien. Bedankt voor jullie presentatie. We gaan nu verder met de presentatie aan de hand van de nummers 41, 46 en 50. Dit zal hier buiten plaatsvinden. Daarna hebben we een korte pauze en we starten weer verder hier in de baan om 11 uur. We will have a short break now because the numbers 41, 46 and 50 will have a presentation by hand. Then we have a short break and we will be back to you at 11 o'clock.
Het is 11 uur en dat betekent dat we verder gaan met groep 8. In groep 8 komen nummer 13 en 15 aan de start. Nummer 13 is Oege van de Arebohoeve. Wordt gereden door Jelmer Ketelaar, te herkennen aan de oranje band. Is een 3-jarige hengst van Ime 507. Komt uit Bertha van de Rolleman, een stermerrie van Beert 411. Fokker is de heer Arends uit Bijlen en eigenaar is de familie Agen-Okkema te Siegerswouden. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,5%. Hij komt uit stam 43 en heeft een stokmaat van 1,59 meter. Gaan we verder met nummer 15. Dat is Otte Z. Wordt gereden door Sabine van der Loenhorst. Te herkennen aan de groene band. Otte is een 3-jarige hengst van Tjebbe 500. Zijn moeder is Annemaike Z. Een kroon sportpreferent merrie van Deutschen 420. Fokker is de heer Van der Zee uit Oudwoude en eigenaar de heer Van der Broek uit Horsen. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,6%. Hij komt uit stam 214 en heeft een stokmaat van 1,60 meter. Geef ik het woord aan Piet Bergsma, die nog graag even de hengsten aan de hand wil. We hebben nummer 41, 46 en nummer 50 aan de hand gekeurd. Ze gaan alle drie het traject voortzetten. Alle drie het traject voortzetten. Ik heb geen geluid? Jawel. Oké, gaan we weer linksom beginnen. The numbers 41, 46 and 50 just had their presentation by hand and their invitation for the next presentations they will be allowed for the next presentation days. Number 13 is Oege van de Arebohoeven. He is ridden by Jelmer Ketelaar with the orange band. He is a stallion from 2020, 3 years old, from Ime 507. His mother is Bertha van der Rolleman, a star mare from Beert 411. His breeder is Sir Arends from Bijlen and his owner is the Agen-Okkema from Siegerswouden. He has a kinship of 80.5%, comes from dam line 43 and his height at withers is 1,59 meter. Number 15 is Otte Z. He is ridden by Sabine van der Loenhorst with a green band. He is a 3-year-old stallion from Tjebbe 500. His mother is Annemaike Z, a crown sport preferent mare from Deutschen 420. His breeder is Sir Van der Zee uit Oudwoude and his owner is de Sir Van den Broek uit Horsen. He has a kinship of 17.6%. He comes from dam line 214 and his height at the withers is 1,60 meter. Wil even stappen en dan doen we zo aangalopperen, draven, aangalopperen.
Lange zijde eens een keer verruimen. Weer gaan draven, Sabine. Daarna stappen, staphand veranderen. Kunnen we zo weer aandraven. Lange zijde eens een keer verruimen. Overgang naar de galop, de linkerhand. Lange zijde een keer verruimen. Overgang naar de draf. De draf, grote volte. Daarbij hals trekken. Iets rustiger Jel, maar iets meer op lengte. Kom maar, kom maar, kom maar. Nog even blijven draven, Jel. Maar 1 keer volte nog. Blijf maar links. Sorry. Wil je iets uitschuiven, Jel? Ja, de rechterhand. Mag je wel gaan stappen, Sabine? Genoeg gezien, dankjewel.
Gaan we verder met groep nummer 9. Dat is nummer 3, Melle, gereden door Tao Negisi. Melle is een 3-jarige hengst van Willem 508. Komt uit Ilske van der Klei en sterpreferentenmerrie van Jasper 366. Fokker en eigenaar is de heer Hendricks uit Reuzel. Melle heeft een verwantschapspercentage van 18%. Hij komt uit stam 2 en heeft een stokmaat van 1,61 meter. Nummer 23 is Mart Simon H. Hij wordt gereden door Marit Reusien, te herkennen aan de groene band. Hij is een 3-jarige hengst van Ime 507, komt uit Berber H, een stermerrie van Hessel 480. Fokker en eigenaar is de heer Hoekstra uit Meppel. Mart Simon H. heeft een verwantschapspercentage van 18,2%. Hij komt uit stam 50 en heeft een stokmaat van 1,61 meter. Veel succes! Number 3 is Melle H. He is ridden by Tao Negisi with the orange band. He is a 3-year-old son of Willem 508. He comes from Ilske van der Klei, a star preferent mare from Jasper 366. His owner and breeder is Sir Hendricks from Reuzel. His kinship is 18%, comes from Damline 2, and his height of the withers is 1,61 meter. Number 23 is Mart Simon H. He is ridden by Marit Reusien with the green belt. He is a 3-year-old son of Ime 507. His mother is Berber H., a star mare from Hessel 480. His owner and breeder is Sir Hoekstra from Meppel. His kinship is 18.2%. He comes from Damline 15 and his height at the withers is 1,61 meter. Lange zijde een keer verruimen. Zo aangalopeerd op de rechterhand. Goed zo, pak volte erbij, goed gedaan. Over naar de draf, blijf maar even draven. Daarna stappen. Gaan we in de stap hand veranderen.
probeer maar zo dat hij er wat aanschuift. Gaan we aandraven. Gaan we aan galopperen op de linkerhand. Zo, overgang naar de draf. In draf grote volte, daarbij hals trekken. Doe hand veranderen. Halstrek op de rechterhand. En de overgang naar de stap. Hebben we genoeg gezien, dankjewel. Gaan we verder met groep nummer 10. Nummer 16 is Melle van het Zwoontje. Hij wordt gereden door Marijke Boele, te herkennen aan de oranje band. Melle is een 3-jarige zoon van Jouwe 485. Zijn moeder is Kim van de Smalbemde. Een sterrensport en preferente merrie van Tjalke 397. Fokker is mevrouw van Zeeburg-Spronk uit Doornspijk. En eigenaar is de heer Vos-Wijk uit Aalburg. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,9%. Hij komt uit stam 24 en heeft een stokmaat van 1,66 meter.
Nummer 21 is Nanne van Tilster. Hij wordt gereden door Jacob van der Heijden, te herkennen aan de groene band. Nanne is een 3-jarige hengst van Tjebbe 500. Zijn moeder is Wiekje van de Olde met de Moorten en Stermerrie van Hessel 480. Zijn fokker en eigenaar is de heer Van den Berg uit Ane. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,2%. Hij komt uit stam 38 en heeft een stokmaat van 1,68 meter. Veel succes! Mogen we aandraven op de linkerhand? Number 16 is Melle van het Zwoontje. He is ridden by Marijke Boelen with the orange belt. He is a 3-year-old son of Jouwe 485. His mother is Kim van de Smalbemde, a star sport preferent mare from Tjalke 397. His breeder is Miss Van Zeeburg-Spronk from Doornspijk. And his owner is Sir Voswijk from Aalburg. He has a kinship of 17.9%. He comes from dam line 24 and his height at the withers is 1,66 meter. Number 21 is Nanne van Tilster. He is ridden by Jacob van der Heijden with the green belt. He is a 3-year-old son from Tjebbe 500. His mother is Wiekje van de Olde met de Moorten, a star mare from Hessel 480. His owner and breeder is Sir Van den Berg from Ane. He has a kinship of 18.2%. He comes from dam line 38 and his height at the withers is 1,68 meter. Gaan we aangalopperen op de rechterhand. Nummer 16 mag wel gaan stappen. Niet helemaal regelmatig. Jacob overgang naar de draf. Daarna stappen, gewoon in staphand veranderen. Jacob mag je zo aangalopperen op de linkerhand. Lange zijde een keer verruimen.
Overgang naar de draf. In de draf grote volte. Daarbij halstrekken. Hand veranderen. Halstrek op de rechterhand. Overgang naar de stap. Genoeg gezien, dankjewel. Gaan we verder met groep nummer 11. Nummer 42 door Natasja Scholten. Herkenbaar aan de oranje band. Jaapie is een 4-jarige hengst van Tiemen 503. Zijn moeder is Hilly van de Zuiderwaard. Een model sport. Eigenaar is de heer Kleinstra uit Groningen. Jaapie heeft een verwantschapspercentage van 18,4%. Hij komt uit stam 2 en heeft een Nummer 54 is Detmer van de Gruitplits. Hij wordt gereden door Jelmer Ketelaar, te herkennen aan de groene band. Detmer komt van 2017. Zijn vader is Nane, 492. En zijn moeder is Renske Richtje V. Een ster, preferente en prestatiemerrie van Olof 315. Zijn fokker is de heer Bouma uit Nes en zijn eigenaar is Age Okkema te Siegerswoude. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,8%. Hij komt uit stam 30 en zijn stokmaat is 1,68 meter. Veel succes! Mogen jullie aandraven op de linkerhand? Beginnen we even rustig, Jelmer. Probeer rustig te beginnen. Iets licht rijden. Number 42 is Jaapie van de Annehoeve. He is ridden by Natasja Scholten with the orange belt. He is born in 2019. He is a son of Tiemen 503. His mother is Hilly van de Zuiderwaard.
model, sport, preferent and prestatie mare from Tjerk 3 to 8. His breeder is Sir De Wit from Heemskerk and his owner is Mr. Kleinstra from Groningen. He has a kinship of 18.4%. He comes from dam line 2 and his height at the withers is 1.64 m. Number 54 is Detmer van der Grijtplits. He is ridden by Jelmer Ketelaar with the green belt. He's born in 2017. He's a son of Nana 492. His mother is Renske Richtje, a star preferent prestatie mare from Olaf 315. His breeder is Sir Bauma from Nes and his owner is Age Okkema from Sigerswoude. He has a kinship of 17.8%. He comes from dam line 30 and his height at withers is 1.68 m. Mag ook wel even stappen. Jelmer zo rechtsom aangalopperen, een klein stuk stappen en doe aangalopperen op de rechterhand. Aangalopperen. Lange zijdes wat verruimen. Ja, kom maar. Goed zo, Jelmer mag een keer de volte, een keer wat sluiten in die volte. Wat kleiner maken, dan er weer uitdraaien. Ja, mooi en er weer uit. Doe weer een overgang naar de draf. Daarna stappen, in staphand veranderen. Je mag hem iets meer lengte geven, Jelmer. Mag er iets meer op lengte komen. Aandraven. Oeh, eerst draven, Jelmer. Eerst draven. Oeh, rustig blijven. Oeh, ja. Zo.
Zo, braaf. Beetje makkelijk houden met aandraven. Gaan we zo aangalopperen op de linkerhand. Lange zijde eens een keer verruimen. Goed, je helemaal een keer de volte. Goed zo. En er weer uit. Zo ja. Nog jullie gaan draven. Een grote volte. Daarbij hals trekken. Ga je ook van hand veranderen? Nog een klein stukje draven, Jelma, als je wil. Even hals trekken. Zo, braaf, rust. Iets rustiger, Jelma, iets rustiger. Ja, mogen we al maar gaan stappen, dankjewel. Genoeg gezien. Rustig maar. Hè? Gaan we verder met groep nummer 12,
Nummer 19 is Nike E. Hij wordt gereden door Jelmer Ketelaar, te herkennen aan de oranje band. Nike is een 3-jarige zoon van Ulbran 502. Zijn moeder is Tabina E. Een stermerrie van Tjalle 45 van 17,7%. Hij komt uit stam 1 en heeft een stokmaat van 1,68 meter. Nummer 26 is Maurits voor Sabine van der Loenhorst, te herkennen aan de groene band. Maurits is een 3-jarige zoon van Jouwe 485. Zijn moeder is Gelbrich Weeltje W, een stamboekmerrie van Deutschen 420. Zijn fokker is de heer Van der Meulen uit Siegerswoude en eigenaar zijn Visser en Volmer uit Lunteren. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,9%. Hij komt uit stam 43 en zijn stokmaat is 1,65 meter. Veel succes! Als jullie eraan toe zijn, mogen jullie aandraven op de linkerhand. Number 19 is Nike A. He is ridden by Jelmer Ketelaar with the orange belt. Nike A is a 3-year-old son of Ulbran 502. His mother is Tabina a star mare from Tjalle 454. His owner and breeder is Sir Elgersma from Westerholt. He has a kinship of 17.7%. He comes from Damline 1 and his height at withers is 1,68 meter. Number 26 is Maurits VDM. He is ridden by Sabine van der Loenhorst with a green belt. He is a 3-year-old son of Jouwe 485. His mother is Gelbrich Weeltje W, a studbook mare from Deutschen 420. His breeder is Mr. Van der Meulen from Siegerswoude and his owners are Mr. Visser and Volmer from Lunteren. He has a kinship from 17.9%. He comes from Damline 43 and his height at withers is 1,65 meter. Lange zijde een keer verruimen. Aangalopeerd op de rechterhand.
Probeer hem Sabine iets op lengte te houden. Overgang naar de draf. Daarna stappen. Staphand veranderen. Gaan we weer aandraven op de linkerhand. En dan aangalopperen op de linkerhand. Verruimingen, de lange zijde. En weer een overgang naar de draf. Grote volte, hals trekken. Zo ja, probeer hem uit te schuiven. Halstrek op de rechterhand. Jelmer, geen rondje rechtsom hals trekken. Mag wel op de grote volte. Oké, dankjewel. Genoeg gezien.
Groep nummer 13. Nummer 4 is Marten van der Broeklanden. Hij wordt gereden door Jacob van der Heijden en is te herkennen aan de oranje band. Maarten is een 3-jarige zoon van Tiede 501. Zijn moeder is Margje van der Broeklanden en Stermerrie van Uldrik 457. Fokker is de heer Boeve uit Oldebroek en eigenaar ook de heer Boeve uit Oldebroek samen met de heer Volmer uit Lunteren. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,1%. Hij komt uit stam 49 en heeft een stokmaat van 1,60 meter. Nummer 34 is Nout T. van Sessing. Hij wordt gereden door Marijke Boelen, te herkennen aan de groene band. Nout is een 3-jarige zoon van Tiede 501. Zijn moeder is Vrouwtje T. van Sessing, een modelmerrie van Bartelen 472. Fokker en eigenaar is de familie Tank uit Vragender. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,5%. Hij komt uit stam. Jullie zover zijn, mogen we aandraven op de linkerhand. Number 4 is Maarten van der Broeklanden, Tiede 501. His mother is Margje van der Broeklanden, a star mare from Uldrik 457. His breeder is Mr. Boeve from Oldekerk and his owners are Mr. Boeve and Mr. Tolmer from Lunteren. He has a kinship of 18.1%. He comes from dam line 49 and his height at the withers is 1,60 meter. Number 34 is Nout T. van Sessing. He is ridden by Marijke Boelen. You can recognize her on the green belt. Nout is a 3-year-old son from Tiede 501. His mother is Vrouwtje T. van Sessing, a model mare from Bartelen 472. His owner and breeder is Family Tank from V6. Zo aangalopeerd op de rechterhand. Lange zijde soort schakelen. Aandraven.
Aangalopeerd op de linkerhand. Lange zijde wat schakelen. Overgang naar de draf. Grote volte, hals trekken. Goed Jacob, doe mijn hand veranderen. Ja, kom maar stappen. Genoeg gezien, dankjewel. Gaan we verder met groep nummer 14, de laatste groep voor de pauze. Nummer 11 is Niek van Buma. Hij wordt gereden door Ludo van der Weijden, te herkennen aan de oranje band. Niek is een 3-jarige zoon van Mathies, 504. Zijn moeder is Wieteke Maria H., een stermerrie van Onne, 376. Fokker en eigenaar is de heer Buma uit Oosterzee. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,7%. Hij komt uit stam 40 en zijn stokmaat is 65. Nummer 49 is Jackson uit de Grachten. Hij wordt gereden door Kim Pernilla, te herkennen aan de groene band. Jackson is geboren in 2019, dus een 4-jarige zoon van Menne 496. Zijn moeder is Loukje van de Benninger. Dat is een stermerrie van Dries 421. Fokker is de heer Schothorst uit Soest en eigenaar de heer Kleinstra uit Groningen.
Jackson heeft een verwantschapspercentage van 18,2%. Hij komt uit stam 38 en zijn stokmaat is 1,66 meter. Veel succes! Nummer 11. Number 11 is Nick van Buma. He is ridden by Ludo van der Weijden. You can recognize him on the orange belt. Nick is a 3-year-old son of Mathies 504. His mother is Wieteke Maria H., a star mare from Onne 376. His owner and breeder is Mr. Buma from Oosterzee. He has a kinship of 18.7%. He comes from dam line 94 and his height at the withers is 1,65 meter. Number 49 is Jackson uit de Grachten. He is ridden by Kim Pernilla with a green belt. Jackson is a 4-year-old son from Menne 496. His mother is Laukje van der Benninger, a star mare from Dries 421. His breeder is Mr. Schothorst from Soest and his owner is Mr. Kleinstra from Groningen. He has a kinship of 18.2%. He comes from dam line 38 and his height at the withers is 1,66 meter. This is the last group before the break. Lange zijdes weer wat schakelen. Overgang naar de stap. Gaan we weer aandraven. Gaan we zo aangalopperen. Lange zijdes, wat schakelen. Overgang naar de draf. Daarna stappen. In de staphand veranderen.
Gaan we aandraven. Dan gaan we zo aangalopperen op de linkerhand. Een overgang naar de draf. Draf, grote volte, daarbij hals trekken. Hand veranderen, hals trekken op de rechterhand. Bedankt voor jullie presentatie. Dit was de laatste groep voor de pauzeschema. Dus we houden gewoon pauzetijd aan van een half uur. En dat betekent dat we om 1:15 verder gaan met groep 15. This was the last group before the break. Now we will have a break of 30 minutes and we'll be back to you at a quarter before 1 o'clock.
Gaan we verder met groep nummer 15. Nummer 17 is Marnix van Hilberalti. Hij wordt gereden door Kenna Bakker en zij is te herkennen aan de oranje band. Marnix is een 3-jarige zoon van Tjebbe 500. Zijn moeder is Richt van Lutke-Pijnjem. Een ster preferente merrie van Rindet 406. Fokker en eigenaar is de heer Veldhuizen uit Putten. Marnix heeft een verwantschapspercentage van 18,2%. Hij komt uit stam 50 en zijn stokmaat is 1,63 meter. Dat is Hendrik van der Ridderdijk. Hij wordt gereden door Jelmer Ketelaar, te herkennen aan de groene band. Hendrik is een 5-jarige hengst van Alwin 469. Zijn moeder is Lisa van Penjem, een stamboekmerrie van Gjalt 426. Fokker en eigenaar is mevrouw Duiven Lettinga uit Hartwerd. Percentage van 18%. Hij komt uit stam 50 en zijn stokmaat is 1,69 meter. Veel succes! Oké, gaan we beginnen in draf op de linkerhand. Nummer 10 is Kenna Bakker. Number 17 is Marnix van Hilberalti. He's ridden by Kenna Bakker. You can recognize her on the orange belt. Marnix is a 3-year-old son from Tjebbe 500. His mother is Rikst van Lutke-Pijnjem. She is a star preferent mare from Rindes. His breeder and owner is Mr. Veldhuizen from Putten. Marnix has a kinship from 80.2%, 50. His height at withers is 1,63 meter. Number 51 is Hendrik van der Ridderdijk. He's ridden by Jelmer Ketelaar with a green belt. Hendrik is a 5-year-old stallion from Alwin 469. His mother is Lisa van Penjem, a studboekmare from Gjalt 426. His owner and breeder is Mrs. Duiven Lettinga from Hartwerd. Hendrik has a kinship from 80%. He comes from dam line 5069. Aanspringen in galop op de rechterhand. Overgang naar de draf. Overgang naar de stap. Staphand veranderen.
Gaan we aandraven op de linkerhand. Aandraven, Jelmer. Dat is 1 te hoog. Aangalopeerd op de linkerhand. Lange zijdes, wat verruimen. Overgang naar de draf. Grote volte, daarbij hals trekken. Hand veranderen op de rechterkant. Een overgang naar de stap. Genoeg gezien, dankjewel. Gaan we verder met groep nummer 16. Nummer 44 is Jelle van der Slappeterp. Hij wordt gereden door Sibre Minkema en hij draagt de oranje band. Jelle is een 4-jarige hengst van Tiede 501. Zijn moeder is Wiltje A, de model, preferente en prestatiemerrie van Theeuwis 389. Zijn fokker is de familie Elsinga de Vries uit Slappeterp. En de eigenaren zijn de heer De Boer uit Sint-Johannesga en de heer Tank uit Vragender. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,3%. Hij komt uit stam 110 en zijn stokmaat is 1,67 meter. Nummer 52 is Grutte. Hij wordt gereden door Jacob van der Heijden en Jacob draagt de groene band. Grutte Pier is een 5-jarige hengst van Marcus 491.
Zijn moeder is de ster Mare van de Damsingel. Zij is een dochter van Wiemer 461. Fokker is de heer van Dam uit Tietjerk en hij is ook eigenaar samen met de heer Ebbinga uit Oude-Meerdum. Grutte Pier heeft een verwantschapspercentage van 18,1%. Hij komt uit stam 15 en zijn stokmaat is 1,65 meter. Veel succes! Mogen we aandraven op de linkerhand. Number 44 is Jelle van de Slappe Terp. He is ridden by Sibren Minkema and Sibren wears the Orange Band. Jelle is a 4-year-old son from Tigre 501. His mother is Wiltje A, a model, preferent and prestatiemare from Theeuwis 389. His breeder is the family Elsinga de Vries from Slappe Terp. And his owners are Mr. De Boer from Sint Johannesga and Mr. Tank from Vragender. Jelle has a kinship from 80.3%. He comes from dam line 110 and his height at the withers is 1,67 meter. Number 52 is Grutte Pier. He is ridden by Jacob van der Heijden. Jacob wears the green belt. Grutte Pier is a 5-year-old son from Marcus 491. His mother is Mare van de Damsingel. She is a studbook mare from Wiemer 461. His breeder is Mr. Van Dam from Tietjerk. And he is also the owner, together with Mr. Eppinga from Oude-Meerdum. Grutte Pier has a kinship from 80.1%. He comes from dam line 15 and his height at withers is 1,65 meter. Lange zijde, Jacob wat schakelen. Aanspringen in galop op de rechterhand. Lange zijde, zwart verruimen. Jacob mag wel draven en stappen.
Sieberen mag ook wel draven en even stappen. In stap hand veranderen. Weer aandraven. Aangalopperen op de linkerhand. Lange zijdes, wat verruimen. Overgang naar de draf. Grote volte, daarbij hals trekken. Hand veranderen. Halstrek op de rechterhand. Mag je wel gaan stappen. Genoeg gezien, dankjewel. Gaan we verder met groep nummer 17. Nummer 30 is Nero van de Vosjes.
Hij wordt gereden door Merle Veurink en zij is te herkennen aan de oranje band. Nero is een 3-jarige hengst van Ulbran 502. Zijn moeder is Connie van de Vosjes en zij is een stermerrie van Fabe 348. Fokker en eigenaar is de familie Vos uit Poederooien. Nero heeft een verwantschapspercentage van 16,7%. Hij komt uit stam 50 en zijn stokmaat is 1,63 meter. Nummer 43 is Lutsen van de Grijtpleets. Hij wordt gereden door Ludo van der Weijden. Ludo draagt de groene band. Lutsen is een 4-jarige hengst van Nane 492. Zijn moeder is Renske Richtje V. Zij is een ster, preferente en prestatie Mary van Olof 315. Fokker is de heer Bouma uit Nes en eigenaar is de heer Bouma uit Ter Kappelen samen met de heer Eppinga uit Oudemeerdum. Lutsen heeft een verwantschapspercentage van 17,9%. Hij komt uit stam 30 en zijn stokmaat is 1,65 meter. Veel succes! Als jullie zover zijn, gaan we aandraven op de linkerhand. Number 30 is Nero van de Vosjes. He is ridden by Merle Veurink. She wears the orange belt. Nero is a 3-year-old son from Ulbran 502. His mother is Connie van de Vosjes and she is a star mare from Fabe 348. His owner and breeder is the family Vos from Poederooien. Nero has a kinship from 16.7%. He comes from dam line 50 and his height at the withers is 1,63 meter. Number 43 is Lutsen van de Grijtpleets. He is ridden by Ludo van der Weijden. He is wearing the green belt. Lutsen is a 4-year-old son from Nane 492. His mother is Renske Richtje V. She is a star, preferent and prestatiemare from Olof 315. His breeder is Mr. Bouma from Nes. And his owner is Mr. Bouma from Ter Kappelen and Mr. Eppinga from Oudemeerdum. Lutsen has a kinship from 17.9%. He comes from dam line 30 and his height at withers is 1,65 meter. Lange zijde, een keer wat schakelen. Je wil een keer in galop aanspringen op de rechterhand. Oh, maak rustig gebruik van een volte. Lange zijdes, een keer wat verruimen.
Zo, blijf maar even draven. Ga je zo even stappen. Oeh, even stappen. Hand veranderen, goed zo. Zo ja, probeer in die stap wat meer lengte te krijgen. Hand een beetje meegeven. Zo ja, geef maar mee. Geef maar mee, maak hem ietsje langer. Zo ja. Mag je hem weer oppakken, doe je aandraven. Probeer zo ook een beetje de hele lange zijdes te nemen, heb je wat meer ruimte. Mag je zo aangalopperen op de linkerhand. Lange zijdes, wat verruimen. Probeer de lange zijde wat door te rijden. Zo ja, doorrijden, doorrijden, doorrijden. Zo, mag je een overgang maken naar de draf. Grote volte, daarbij halsstrekken. Ja, draf even door, halsstrekken op de linkervolte, doe je straks handverhanden ook even op de rechterhand. Zo ja, de hand veranderen. Geef je hand nog een beetje mee. Ja, mag je gaan stappen, dankjewel, goed doen.
Gaan we verder met groep nummer 18. Nummer 14 is Martin M. Hij wordt gereden door Dominique Veenstra en zij draagt de oranje band. Martin is een 3-jarige zoon van Alwin 469. Zijn moeder is Imkje van der Lindeboom en zij is een stermerrie van Maurits 437. Fokker is de heer Melenboer uit Den Ham en eigenaar de heer Scholten uit Wezep. Martin heeft een verwantschapspercentage van 18,6%. Hij komt 70 en zijn stokmaat is 1,61 meter. Nummer 20 is Mason Jede. Hij wordt gereden door Kenne Bakker en zij draagt de groene band. Mason is een 3-jarige hengst van Ulbraan 502. Zijn moeder is de bekende Juwiel H. van Lutke Panjem, een model Sportmerrie uit Tjalle 454. Fokker en eigenaar is Stal Jede te Vledder en zijn verwantschap is 18,1%. Hij komt uit stam 50 en hij heeft een stokmaat van 1,65 meter. Veel succes! Linkerhand. Number 14 is Martin M. He is ridden by Dominique Veenstra and she wears the orange band. Martin is a 3-year-old son from Alwin 469. His mother is Imkje van der Lindeboom and she is a star mare from Maurits 437. His breeder is Mr. Melenboer from Den Ham and his owner is Mr. Scholten from Wezep. Martin has a kinship from 18.6%. He comes from dam lines 74 and his height at the withers is 1,61 meter. Number 20 is Mason Jede. He is ridden by Kenne Bakker and she wears the green band. Mason is a 3-year-old son from Ulbron 502. His mother is the famous Tjalle 454. His owner and breeder is Stable Jede from Vledder. Mason has a kinship from 18.1%. He comes from dam line 50 and his height at the withers is 1,65 meter. Gaan we aangalopperen op de rechterhand. Oh, rustig, braaf. Oh, pak rustig een volt om aan te galopperen. Oh, braaf. Een keer afwenden. Oké, dan mag jij wel even draven en stappen.
Zo lange zijde nog een keer verruimen. Kom maar, kom maar. Maak je overgang naar de draf. Ga ik even stappen. Doe een stap, hand veranderen. Zo, geef maar een beetje lengte mee, dat hij ietsje weg kan aan de voorkant. Iets meer ruimte geven met stappen. Als je de hals wat langer wil maken. Gaan we weer aandraven. Gaan we aangalopperen op de linkerhand. Overgang naar de draf. In de draf, grote volte, daarbij halstrekken. Hand veranderen, hals trekken in draf op de rechterhand. Stappen. Mag je wel stappen? Genoeg gezien, dankjewel. Bedankt voor jullie presentatie. En dan volgt nu weer een beoordeling aan de hand van de nummers 43, 44 en 41. Deze vindt weer buiten plaats en daarna beginnen we direct weer met groep nummer 19 hier in de binnenhal. We will now have the presentation by hand from the numbers 43, 44 and 51. That will be here outside the arena. After this presentation, we will continue the presentation under the saddle with group 19.
Dan volgt de uitslag van de herbeoordeling van de hengsten die zijn ingestroomd. Nummer 43 was op straat ook nog niet de rad. Dus die wordt de volgende keer herbeoordeeld en komt dan ook gewoon op de voorrijdagen. Nummer 44 en nummer 51 zijn door. Die mogen qua exterieur gewoon door. Dan gaan we verder met groep 19. Nummer 24 is Melle van Nij Amerika. Hij wordt gereden door Ludo van der Weijden. Ludo draagt de oranje band. Melle is een 3-jarige zoon van Timen 503. Zijn moeder is Xenia S. En zij is een ster sportmerrie van Hinne 427. Fokker en eigenaar is de heer Bos uit Nijmeerdum. Melle heeft een verwantschapspercentage van 17,9%. Hij komt uit stam 102 en zijn stokmaat is 1,64 meter. Nummer 32 is Melle van der Brink. Hij wordt gereden door Jacob van der Weijden. En Jacob draagt de groene band. Melle is een 3-jarige zoon van Tiede 501. Zijn moeder is Sjoukje van der Brink. Zij is een stermerrie van Sipke 450. Fokker en eigenaar is maatschap Notenboom Scholte. Melle heeft een verwantschapspercentage van 17,8%. Hij komt uit stam 138 en zijn stokmaat is 1,65 meter. Veel succes! Als jullie zover zijn, gaan we aandraven op de linkerhand. Number 24 is Melle van Nij Amerika. He is ridden by Ludo van der Weijden and Ludo wears the orange band. Melle is the son of Timen 503. His mother is Xenia S. and she is a star sport mare from Hinne 427. His owner and breeder is Mr. Bos from Nijmeerdum. Melle has a kinship from 70.9%. He comes from dam line 102 and his height at withers is 1,64 meter. Number 32 is Melle van der Brink. He is ridden by Jacob van der Heijden and Jacob wears the green band. Melle is a 3-year-old son from Tiede 501. His mother is Sjoukje van der Brink. She is a star mare from Sipke 450. His breeder and owner is Partnership Notenboom Scholte from Vegelingsoord. Melle has a kinship from 17.8%. He comes from dam line 138 and his height at the withers is 1,65 meter. Lange zijde, paar keer schakelen.
Onze glop aanspringen op de rechterhand. Lange zijde wat verruimen. Overgang naar de taf. Overgang naar de stap. In stap hand veranderen. Gaan we weer aandraven. Aangalopperen op de linkerhand. Overgang naar de draf. In de draf grote volte. Volte, daarbij hals trekken. Hand veranderen, halstrek op de rechterhand. Een overgang naar de stap. Genoeg gezien, dankjewel.
Gaan we verder met de presentatie van groep nummer 20. Nummer 36 is Martsen van de Boetemarre. Hij wordt gereden door Henny Roffel en Henny draagt de oranje band. Martsen is een 3-jarige zoon van Teun 505. Zijn moeder is Nanke van de Boetemarre en zij is een stermerrie van Ulbert 390. Fokker is de heer Veenstra uit Ureterp en eigenaar de heer Bouma uit Aldeborn. Martsen heeft een verwantschapspercentage van 16,9%. Hij komt uit stam 11 en zijn stokmaat is 1,64 meter. Nummer 37 is Liekle van Sinara. Hij wordt gereden door Jelmer Ketelaar en Jelmer draagt een groene band. Liekle is een 4-jarige hengst van Omer 493. Zijn moeder is Mirta van Sinara. Zij is een model, preferente en prestatiemerrie van Beert 411. Fokker is mevrouw Oosterbaan uit Opijnde en eigenaar is de heer Okkema uit Britswert. Liekle heeft een verwantschapspercentage van 17,2%. Hij komt uit stam 2 en zijn stokmaat is 1,65 meter. Veel succes! Number 36 is Martsen van de Boetemarre. He is ridden by Henny Roffel. She wears the orange band. Martsen is a 3-year-old son from Teun 505. His mother is Nanke van de Boetemarre and she is a star mare from Ulbert 390. His breeder is Mr. Veenstra from Ureterp and his owner is Mr. Bouma from Aldeborn. Martsen has a kinship from 60.9%. He comes from dam line 11 and his height at withers is 1,64 meter. Number 37 is Liekle van Sinada. He is ridden by Jelmer Ketelaar. Jelmer wears the green band. Liekle is a 4-year-old son from Omer 493. His mother is Mirta van Sinada. She is a model, preferent and prestatiemare from Beert 411. His breeder is Mrs. Oosterbaan from Opijnde and his owner is Mr. Okkema from Britswert. Liekle has a kinship from 17.2%. He comes from dam line 2 and his height at the withers is 1,65 meter. Lange zijdes weer wat opschakelen. Gaan we zo aangalopperen op de rechterhand. Lange zijdes, wat verruimen.
Een overgang naar de draf. Overgang naar de stap. Staphand veranderen. Gaan we weer aandraven. Aangalopperen, de linkerhand. Een keer wat verruimen. Overgang naar de draf. In de draf, grote volte, daarbij hals trekken. Hals nou iets meer uitleggen, Jelmer. Probeer hem iets meer op lengte te krijgen. Hals iets meer op lengte. Zo, mag je ook een hand veranderen, Leonie? Hals trekken op de rechterkant. Zo, Jelmer kan stappen. Ja, Leonie ook stappen, dankjewel. Genoeg gezien?
Gaan we beginnen met de presentatie van groep 21. Nummer 2 is Nikle van het Lansink. Hij wordt gereden door Franka Loos. En Franka draagt de oranje band. Nikle is een 3-jarige zoon van IJse 489. Zijn moeder is Wiep van het Lansink. Zij is een model, sport, preferent en prestatiemerrie van Beert 411. Fokker en eigenaar is de heer Lohman uit Zwiggelte. Nikle heeft een verwantschapspercentage van 18,3%. Hij komt uit stam 8 en zijn stokmaat is 1,64 meter. Nummer 22 is Mindert K. Hij wordt gereden door Kenna Bakker. Kenna draagt de groene band. Mindert is een 3-jarige zoon van Elias 494. Zijn moeder is Rijnskje K. Dat is een sterpreferente merrie van Rindert 406. Fokker en eigenaar is de heer Kuiper uit Oosterend. Mindert heeft een verwantschapspercentage van 17,4%. Hij komt uit stam 128 en zijn stokmaat is 1,62 meter. Veel succes, dames. Gaan we zo beginnen, dames, in de draf op de linkerhand. Number 2 is Nikle van het Lansink. He is ridden by Franka Loos and she wears the orange band. Nikle is a 3-year-old son of IJse 489. His mother is Wiep van het Lansink. She is a model, sport, preferent and prestatiemare from Beert 411. His breeder and owner is Mr. Lohman from Zwiggelte. Nikle has a kinship from 18.3%. He comes from dam line 8 and his height at withers is 1,64 meter. Number 22 is Mindert K. He is ridden by Kenna Bakker and Kenna wears the green band. Mindert is a 3-year-old son of Elias 494. His mother is Rijnskje K. She is a star preferent mare from Rindert 406. His owner and breeder is Mr. Kuiper from Oosterend. Mindert has a kinship from 70.4%. He comes from dam line 128 and his height at withers is 1,62 meter. De overgang naar de stap. Oké, nummer 22 mag blijven stappen. Je hebt nummer 2. Franka, mag jij weer aandraven? Pakken we zo ook de galop op de rechterhand. Aangalopperen.
Lange zijdes wat verruimen. Heel even stappen, in de stap hand veranderen. Oh, even stappen. Doe even stappen. Hand veranderen in stap. Franke mag je zo aandraven en daarna aangalopeerd op de linkerhand. Mag je weer gaan draven. In de draf grote volte, daarbij hals trekken. Weer hand veranderen, hals trekken op de rechterhand. Kom maar stappen. Oké, genoeg gezien, dankjewel. Bedankt voor deze presentatie. We hebben nu een korte pauze van 15 minuten en zullen daarmee om 2:15 weer beginnen met groep 22. Let op, dat betekent dus dat we 3 kwartier inlopen en 2:15 starten in plaats van 3:30. Tot zo. That was the presentation of group number 21. We will now have a short break of 15 minutes and we'll then come back to you with the presentations of the groups 20 to 22 till 27.
Gaan we verder met de presentatie van groep nummer 22. Nummer 7 is Nimme Okke Viannego VH. Hij wordt gereden door Corine van der Bunt. Corina draagt de oranje band. Nimme Okke is een 3-jarige hengst van Mathies 504. Zijn moeder is Oké Viannego VH en zij is een stermerrie van Jorn 430. Fokker is de heer Van Hal uit Gendringen en eigenaar zijn de gebroeders Van Manen te Ede en de heer Thomassen te Lunteren. Nimme Okke heeft een verwantschapspercentage van 18,3%. Hij komt uit stam 10 en heeft een stokmaat van 1,65 meter. Nummer 12 is Mans van de Gonda. Hij wordt gereden door Shannon van Manen. Zij draagt de groene band. Mans is een 3-jarige zoon van Teun 505. Zijn moeder is Femke van de Gonda en zij is een sterpreferente merrie van Norbert 444. Fokker is mevrouw Slagers Karnebeek uit Goorn en de eigenaar Willem Lokhorst uit Ederveen. Mans heeft een verwantschapspercentage van 18,7%. Hij komt uit stam 13 en heeft een stokmaat van 1,64 meter. Veel succes! Oké. Numbers. Number 7 is Nimke Okke Viannego VH. He is ridden by Corina van der Bunt and Corina wears the orange band. Nimme Okke is the son of Mathies 504. He is 3 years old and his mother is Oké Viannego VH. She is a star mare from Jorn 430. Breeder is Mr. Van Hal from Gendringen and owners are Van Manen from Ede and Mr. Thomassen from Lunteren. Nimme Okke has a kinship from 18.3%. He comes from dam line 10 and his height at withers is 1,65 meter. Number 12 is Mans van de Gonda. He is ridden by Shannon van Manen. She wears the green band. Mans is a 3-year-old stallion from Teun 505. His mother is Femke van de Gonda. She is a star preferent mare from Norbert 444. Breeder is Mrs. Slagers Karnebeek from Goor and owner is Mr. Lokhorst from Edeveen. Mans has a kinship from 18.7%. He comes from dam line 13 and his height at the withers is 1,64 meter. Aanspringen in galop op de rechterhand. Oh, bocht om. Ja, goed zo. Overgang naar de draf. Daarna stappen. In staphand veranderen.
klein beetje zo je hand wil volgen onderin. Iets meer lengte maakt in die hals en in de stap. Zo kan het ook. Gaan we weer aandraven. Zo aangalopperen op de linkerhand. Lange zijde. Doen we een overgang naar de draf. In de draf, grote volte, daarbij hals trekken. Je hand veranderen, doe nog even halsstrek op de rechterhand. Mag wel even stappen tussendoor, dat is niet zo erg. Moeten we zaak doen? Moeten we zaak doen? Ja, mag je wel stappen hoor. Hier naar rechts nog één rondje. Draven, rechts naar je halsstrek. Mag je ook stappen, Corina? Genoeg gezien, dankjewel.
Gaan we verder met de presentatie van groep nummer 23. Nummer 45 is Jelger van Merenstaten. Hij wordt gereden door Jelmer Ketelaar en Jelmer draagt de oranje band. Jelger is een 4-jarige zoon van Lodewijk 431. Zijn moeder is Nienke van Merenstaten en zij is een stamboekmerrie van Fabe 348. Fokker en eigenaar is de heer J. Vriend uit Zuidermeer. Jelger heeft een verwantschapspercentage van 16,8%. Hij komt uit stam 50 en heeft een stokmaat van 1,66 meter. Nummer 48 is Jisse van Bokkum. Hij wordt gereden door Ludo van der Weijden en Ludo draagt de groene band. Jisse is een 4-jarige zoon van Tiemen 503. Zijn moeder is Neeltje van Bokkum. Zij is een stermerrie van Beert 411. Fokker en eigenaar is de heer De Boer uit Nes. Jisse heeft een verwantschapspercentage van 18,5%. Hij komt uit stam 110 en zijn stokmaat is 1,65 meter. Veel succes! Mogen we aandraven op de linkerhand? Number 45 is Jelger van Merenstaten. He is ridden by Jelmer Ketelaar and he is wearing the orange band. Jelger is a 4-year-old son from Lodewijk 431. His mother is Nienke van Merenstaten. She is a studboekmare from Fabe 348. His owner and breeder is Mr. Vriend from Zuidermeer. Jelger has a kinship from 16.8%. He comes from dam line 50 and his height at the withers is 1,66 meter. Number 48 is Jisse van Bokkum. He is ridden by Ludo van der Weijden and Ludo wears the green band. Jisse is a 4-year-old son from Tiemen 503. His mother is Neeltje van Bokkum. She is a star mare from Beert 411. His owner and breeder is Mr. De Boer from Nes. Jisse has a kinship from 18.5%. He comes from dam line 110 and his height at the withers is 1,65 meter. Lange zijde is weer wat schakelen. Zo aangalopeerd op de rechterhand.
Overgang naar de draf. Overgang naar de stap. Hand veranderen. Gaan we aandraven. Aangalopperen op de linkerhand. Een paar passen verruimen. En weer een overgang naar de draf. Grote volte. Hals strekken. Ludo, mag je ook gaan stappen? Dankjewel, genoeg gezien.
Gaan we verder met groep nummer 24. 27 is Obbe van der Lange Ekers. Hij wordt gereden door Franka Loos en Franka draagt de oranje band. Zijn moeder is Wobbegje van der Lange Ekers. Zij is een stermerrie van Hessel 480. Obbe is gefokt en een eigendom van de heer Bakker uit Haskerhorne. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,3% en zijn stokmaat is 1. Nummer 28 is Manno van Burbania. Hij wordt gereden door Kenna Bakker en zij draagt de groene band. Manno is een 3-jarige zoon van Vonger 478. Zijn moeder is Noor F. en zij is een sterpreferente merrie van Andries 415. Fokker en eigenaar is de heer Faber uit Sint-Nicolaasga. Manno heeft een verwantschapspercentage van 17,7%. Hij komt 20 en heeft een stokmaat van 1,63 meter. Veel succes! Oké, gaan we beginnen op de linkerhand in draf. Number 27 is Obbe van der Lange Ekers. He is ridden by Franka Loos from turn 505. His mother is Wobbegje van der Lange Ekers. She is a star mare from Hessel 480. His owner and breeder is Mr. Bakker from Haskerhorne. Obbe has a kinship from 18.3%. He comes from dam line 19 and the height at the withers is 1,66 meter. Number 28 is Manno van Burmania. He is ridden by Kenna Bakker. Kenna Bakker wears the greens band. Manno is a 3-year-old son from Vonger 478. His mother is Noor F. She is a star preferent mare from Andries 415. His breeder and owner is Mr. Faber from Sint-Nicolaasga. Manno has a kinship from 17.7%. He comes from dam line 22 and his height at the withers is 1,63 meter. Franka, wil jij gaan stappen? Achter niet moet zuiveren. Achter niet moet zuiveren. Dan mag jij zo aandraven als je ver bent en dan op rechts galopperen. Lange zijdes wat verruimen.
Blijf maar draven, ga even stappen. Ga je hand veranderen. Mag je weer aandraven, of sta ik aan galopperen op de linkerhand. Lange zijde wat verruimen. Overgang naar de draaf voor de bijhaal. Grote volte, hals trekken. Iets rustiger draven, ietsje rustiger. Mag je weer hand veranderen. Hals trekken op de rechterhand. Mag je wel stappen, genoeg gezien, dankjewel.
Gaan we verder met groep nummer 25. We hebben nog 3 groepen te gaan. Nummer 38 is Jensen van de Terpen. Hij wordt gereden door Corine van den Bunt en zij draagt de oranje band. Jensen is een 4-jarige zoon van Tiement 503. Zijn moeder is Mona Lisa van de Terpen en zij is een stermerrie van Tjalbert 460. Fokker en eigenaar is de heer Rienstra uit Wommels. Jensen heeft een verwantschapspercentage van 18,4%. Hij komt uit stam 61 en heeft een stokmaat van 1,66 meter. Manen en zij draagt de groene band. Kjeld is een 4-jarige zoon van Tiede 501. Zijn moeder is Uniek van stal Bellefleur en zij is een stermerrie van schapspercentage van 18,8% uit stam 2 en hij heeft een stokmaat van 1,63 meter. Veel succes, dames. Gaan we draf op de linkerhand. Number 38 is Jensen van de Terpen, Mona Lisa van de Terpen, and she is a studbook mare. Jensen has a kinship from 18.4%. He comes from dam line 61, and his height at the withers is 1,66 meter. 47 is Kjeld van de Beestmanweg. He's ridden by Shannon van Manen. She wears the green belt. Kjeld is a 4-year-old son of Tiede 501. His mother is Uniek van stal Bellefleur and she is a studbook. His breeder is Mr. Franken from Alten and is ook from Valburg. Kjeld has a kinship from 80.8%. He comes from dam line 2 and his height at the withers is 1,63 meter. De draf. Daarna stappen. Andere. Lange zijde wat schakelen. Ja, goed, wend maar af, goed. In de draai.
Goed, dan mag je wel gaan stappen. Genoeg gezien, dankjewel. Gaan we verder met de presentatie van groep nummer 26. Nummer 40 is Kening van de Piekenstjelp. Hij wordt gereden door Henny Roffel en zij draagt de oranje band. Kening is een 4-jarige zoon van Marcus 491. Zijn moeder is Pierkjen en zij is een stamboekstermerrie van Maurus 441. Fokker is de heer Bauma in Boelenslaan en hij is ook eigenaar samen met de heer Bauma uit Aldeborn. Kening heeft een verwantschapspercentage van 18%. Hij komt uit stam 8 en zijn stokmaat is 1,63 meter. Nummer 53 is Ilja van Bloemhof. Hij wordt gereden door Jelmer Ketelaar en Jelmer draagt de groene band. Ilja is een 5-jarige hengst van Jurre 495. Zijn moeder is Grafine van Lutkepanjem. Zij is een ster, preferente en prestatiemerrie van Ulke 338. Fokker en eigenaar zijn de heer F. en J. Bloemhof te Bolsward. Ilja heeft een verwantschapspercentage van 18%. Hij komt uit stam 50 en zijn stokmaat is 1,65 meter. Veel succes! Henny, mag je als je wil even hand veranderen, beginnen we op de linkerhand. Lange zijde zwart verruimen.
Number 40 is Koning van de Piekenstjelp. He is ridden by Henny Roffel and she wears the orange band. Koning is a 4-year-old son from Marcus 491. His mother is Pierkjen and she is a star mare from Maurus 441. His breeder is Mr. Bauma from Boelenslaan and together with Mr. Bauma from Aldeborn he is also the Hand owner. veranderen. Koning has a kinship from 18%. He comes from dam line 8 and his height at withers is 1 meter 63. Number 53 is Ilja van Bloemhof. He is ridden by Jelmer Ketelaar and he wears the green band. Ilja is a 5-year-old son from Jurre 495. His mother is Grefine van Lutkepanjem. She is a star, preferent and prestatiemare from Ulke 338. His breeder and owner are Mr. F. Bloemhof and Mr. J. Bloemhof from Bolsward. Ilja has a kinship from 18%. He comes from dam line 50 and his height at withers is 1 meter 65. Lange zijdes wat verruimen. Overgang naar de draf. Dan overgang naar de stap. Stap gaan we hand veranderen. Zo, ik probeer hem iets op lengte te krijgen in stap. Stappen, braaf. Gaan weer aandraven. We aangalopperen op de linkerhand. Lange zijdes, wat schakelen.
Overgang naar de draf. Op de grote volte, hals trekken. Zo, braaf. Iets rustiger. Iets rustiger. Braaf. Braaf. Kwant veranderen, Annie. Oh, braaf. Rustig. Oh. Mag gewoon stappen, Henny. Bedankt, genoeg gezien. Gaan we verder met groep 27. Dit is de laatste groep. Hierna zal voorzitter van de Engstekeuringscommissie Piet Bergsma nog even een afsluitend woordje doen. En daarna hebben we nog de beoordeling aan de hand van de nummers 47 en 43. Deze vinden weer buiten plaats. Nummer 29, meneer M. van der Sprong, wordt gereden door Frank Kaloos. Zij draagt de oranje band. Meneer M. van der Sprong is een 3-jarige zoon van Teun 505. Zijn moeder is Meisje B.A. van der Sprong en zij is een kroonmerrie van Lodewijk 431. Fokker en eigenaar is mevrouw Fleur van Kempen uit Rijkenvoort. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18%. Hij komt uit stam 115 en zijn stokmaat is 1,65 meter.
Nummer 33 is Nero van het Maarsensveen. Hij wordt gereden door Kenna Bakker en zij draagt de groene band. Nero is een 3-jarige zoon van Teun 505. Zijn moeder is Sierda Tjalina AB en zij is een stermerrie van Alwin 469. Fokker en eigenaar is mevrouw Schalwijk Algera uit Maarsen. Nero heeft een verwantschapspercentage van 18,2%. Hij komt uit stam 2 en zijn stokmaat is 1,61 meter. Veel succes, dames. Draf op de linkerhand. This is group number 27. This is the last group for today. After this, Piet Bersma, the president of the Stallion Selection Committee, will do a short presentation of today. And after this, we will have the presentation by hand from the numbers 47 and 53. This will be presented outside again. Number 29 is meneer M. van der Sprong. He is ridden by Frank Caloos and she wears the orange band. He is a 3-year-old son of Teun 505. His mother is Meisje P.A. van der Sprong and she is a crown mare of Lodewijk 431. His breeder and owner is Mrs. Fleur van Kempen from Rijkenvoort. He has a kinship from 18%. He comes from dam line 115 and his height at withers is 1,65 meter. Number 33. This is Nero van het Maarsensveen. He is ridden by Kenna Bakker and she wears the green band. Nero is a 3-year-old son from Teun 505. His mother is Sierda Tjalina AB and she is a star mare from Alwin 469. His breeder and owner is Mrs. Schalwijk Algera from Maarsen. Nero has a kinship from 80.2%. He comes from dam line 2 and his height at withers is 1,61 meter. Gaan we zo aanspringen in de rechte galop. Lange zijdes wat verruimen. Overgang naar de draf. Overgang naar de stap. Gaan we in de staphand veranderen.
Nou, weer aandraven. Aangalopperen op de linkerhand. Braaf, rust, rust, braaf. Goed zo, braaf. Goed zo, goed zo. Zo ja. Goed gedaan. Kom maar, kom maar. Ja, prima. Mogen jullie weg. In de draaf, grote volte. Daarbij hals trekken. Franka, iets rustiger draven als dat wil. Iets rustiger. Oh, mag je de hals nog ietsje langer maken, Kenna? Iets langer. Goed, goed. Mag je wel gaan stappen, Kenna? Dankjewel. Genoeg gezien? Ja, dames en heren, dat was het einde van de eerste voorrijdag. Ook het debuut van Henk Hammers. Geweldig gedaan. We zijn heel goed in de tijd gebleven. We zijn iets voor op schema. Dat was goed. En de kwaliteit van de paarden, dat viel heel erg mee. We waren erg tevreden hoe ze werden voorgesteld. Het kan nog ietsje rustiger in de galop.
Maar goed, het zijn jonge dieren en volgende keer hopen we dat ze ietsje meer in rust en iets minder in de krul worden gereden en iets meer op eigen benen laten lopen. Maar over het algemeen waren we heel erg tevreden wat we vandaag hebben gezien. Dus tot de volgende voorrijdag. We kijken er weer naar uit. Dit is het einde van deze eerste voorrijdag. Hartelijk dank voor het kijken. Dit was de eerste voorrijdag in een rij van 3. De tweede voorrijdag die vindt plaats op 14 juli, ook weer hier in Nunspeet. En de derde voorrijdag vindt plaats op 11 augustus in Exlo. We hopen u dan weer terug te zien en wensen u nog een fijne dag. Thank you very much for watching. You heard the president of the selection committee. He was very happy with the talent he saw. We hope to see you at the second presentation day on the 14th of July and the third presentation day on the 11th of August in Exlo. Thank you very much for watching and we hope to see you next time.